Dag lekkere Limbo-pupjes van mij, het is zoiets. Dit is de eerste uitzending van de Limbo-quiz. We zijn hier vandaag bij de Maaspoort in Venlo en vandaag gaan we het spel spelen met een bekende Limburger die ook in Nederland bekend is. Wilt je weten wij? We zijn vandaag bij Lex Uiting. Eerst zeggen allemaal heb zich de macht. Is dat lied van Peppy of van Bach? Geen BN'er weet wat op hem wacht. In de grote Limbo-quiz. We zitten hier met Lex Uiting van BNN, toch? Ja, officieel van de VARA, maar we zijn nu gefuseerd met BNN, dus in principe is het gelijk. Oké, die BNN dat klinkt toch iets stoerder, vind ik. Ja, maar de VARA klinkt dan weer wat slimmer. Ja, dat is ook weer zo, maar hier hebben we het allebei. Ja. We gaan met een introductieopdracht beginnen. Ja? Ik ga een woord nemen en dan mocht zich vertellen wat ze ermee hebben. Venlo. Ja, daar heb ik alles mee. Het dialect, de mensen, vrienden, omaatje. Jokes. Ja. Dat is toch de toe-en-aangevende vastelovensvereniging van, in ieder geval van Venlo. Misschien ook wel van Limburg, maar ja, dicht komt het gulpen. Misschien vinden ze dat niet zo'n leuk antwoord, maar ja, dat is echt een traditie in Venlo. Goed, kinder. Ja, daar heb ik ook veel mee. Ik heb ze zelf nog niet en dat zal nog wel heel even duren. Wil ze ook niet? Weet ik niet. Nou ja, ik kan dat nu nog niet echt bepolen. Nou ja, Kinderen voor Kinderen presenteer ik. Dus een beetje gekkigheid uit te holen met kindjes. Dus vind ik altijd leuk, omdat die gewoon heel oprecht zien en blijven. We zijn hier bij het leesplanningscode Venlo. Dat is de eerste opdracht. En hierachter zien we een paar afbeeldingen. En dan mocht zich daaronder gewoon schrijven wat het is. Maar dan moest het wel goed spellen. Ik kan ze voor ze allemaal 2 punten verdienen. Dus in totaal een 10. Oké. En dit deed je in. Ja. Dit is een drekstut. Dit is een luchtepol. Ik doe het gewoon wie ik het zo schrijven, hè? Tuurlijk, Als je niet weet wat dit is. Ik zie het gewoon echt niet. Een keizerszoen, zeep. Wat is dit? Dat weet ik niet. Ja. Dit is een nondejuke. Non de jukke. Maar dat, ja, Gewoon die ik nog nooit gehoord heb. nondejuke. Dat zijn woorden van wie mijn oma nog een zaadje wordt. Dat is de Vespa natuurlijk van Fabrizio. Dit is, wie lang zitten we qua tijd? Ja, we hebben binnen de 10 dom, dus 10 seconden. Dan neem ik dit. We zullen het nooit weten, want de 10 is er. Een crèmesnetje. Moet ik dat nog zeggen? Ja, zit het met een B. Gemeng, hè? Ja, dan had ik het geweten. Als ik had gezegd, dit is een gebakje. We dan tellen had hem ik, gewoon goed. Echt? Ah, zeker. Maar het is dus 8 punten. Nou, dat is toch best goed? Ja, 8 goed 10, helemaal goed. We gaan naar de tweede opdracht en dat is, even kijken, cultuurliefhebber. We gaan naar de tweede opdracht. Ja. Cultuurliefhebber of cultuurbarbaar. Wat denken ze van tevoren? Wat best ze? Ja, liefhebber. Dan gaan we dat testen, want we hebben hier een voorwerp en ik mag zoveel mogelijk woorden vertellen wat ze over dat voorwerp Oké, weet. ja. En als ik dit doe, kijk, daar komt het. Hoppakee, dan heb ze punt verdiend. Dan gaan we. Alles mag. Ruiken, proeven, likken. Wil je dat Alles opmaken? mag. Ja, mag open. Oh, dit is een frietei. Dit is een typisch Venlo's gerecht. Daar zit ei in, daar zit weer in de frituur gemaakt, in de frietkroom. 10 dingen hiervoor. Mhm. Cultureel erfgoed in Venlo. Ik weet niet of het zo is, maar ik zeg het gewoon. Ja, wat kan je er nog meer over zeggen? Daar wist er dik van. Het is, Hoppakee. het is vet. Dik van. Mam, niet meer doen. Moet ik dat echt proeven? Grapje. Moest het proeven. Ik heb het bij. Charmant. Er zit curry in. Nee. Wat zit er omheen? Een keursje. Ja, wie noemt me dat? Doen we nog over de schnitzel. Gepaneerd. Wie noemt me dat? Wat men ook in het pastijtje deed. Wermvlees, soepvlees. Ragout. Ragout! Hoppakee! En met 7 punten gaan we door naar de volgende ronde. Is het lekker? Nee, ik heb Oh. het niet ontbeten. Nou, ik gewoon niet. Dus we delen het nog. Tot de volgende ronde. Haaien. En dan gaan we door naar de derde opdracht. Ja. En die heet Zing met de Smit. Dus wat zou je gaan doen, Lex? Ja, ik denk dat ik ga spelen en dat ik dan een liedje mee moet zingen. Nou, helemaal goed. Dat is al een puntje extra, dus dat is helemaal goed. Ja. Eigenlijk mocht ik dat niet geven, maar ik doe het toch. Oh, yes. Want ik ben de baas. En dan hebben we hier een blaadje en dan staat een halve titel op en een halve artiest. En dan mocht ik hem compleet maken, daar kiezen ze een punt voor. Als ze zo ook nog kan zingen, kiezen ze nog een punt. Oké. Dus we gaan hier beginnen met het eerste blaadje. Ja. Ja, deze weet ik. Geniet van het leven van chef Diederen. Van het leven. Is hoog, hè? Deze, hè? Dit is Bestel maar van Rowanese. Kunnen we die ook zingen? Die kunnen we ook zingen. Oh, Bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog even en dan.
begin ik. Hoppakee, en dan gaan we door. Bij deze, Ja. die kennen we ook. Ja, maar nu komen we echt in de vastelovenshoek en daar ben ik minder goed in. Oh. Dit is Dat zit bij ons in de familie van Cartouche. Ja, zo goed. Maar zingen? Ja, dat komt goed. Het Bij ons in de familie. En dat is de niet te goed. Oh, ik heb eens goed. Ja, dat is vals spelen. En de 11e op de 11e van de 11e. Zo gek als een... Graven. Een chap? Shup. We gaan door met Nee, maar ik vind dat ik hele punten niet voor verdien, want dit kost ik echt niet. Eentje wel, want hebben ze natuurlijk Oh goed ja, geraden. ja, Dus één één punt. niet. Oh, dit is Proemenvlaai van de Janse Bagger Band. Zijn we de zingen? Fly. Nou, dat werd hem niet. Dus Nee, weer een ik- puntje ik- in de ik- mik. ik- Verdomme nu. Ja, het spijt me. Maar wij zijn eigenlijk alleen maar bezig met Lazy Doet Venlo. De rest duidt daar ik ook niet toe. Venlo. En dan een gloeiende hoogte. We gaan door, want dan gaan we naar de laatste. En die Ja. kan dat spelen. Want het is namelijk een liedje wat over een meisje gaat. Weet je wat ik bedoel? Beppie Graf? Nee, niet een meisje. Het gaat over een leefmeisje. Dat heb ik te juist gevraagd, man. Oh, Goeiemorgen meetje. Ja, goeiemorgen, meisje. Van Nederland Lottem. Goeiemorgen meetje. Is ze lekker geslopen? Ah, best wel. Hij is de handen... Nee, nou ja, de Hier, lekker. raam staat al open. En god, wie jij dat leest Ja, weer? verdomme. Goeiemorgen meetje. Is ze lekker geslopen? De zon is al wakker, de raam staat al open. Genoeg. Ja, je hebt de punten verdiend. Maar als we de volgende ook nog weten, ik geef je gewoon een bonus. Dich geef ik een bonus. Oké. Herregud Limburg had gemaakt, had er vast een lekker gezongen. De Limburg hebben dag, En is een tijdje in de loop gesprongen. Ja, goed genoeg. Ach, goed genoeg. Geef gewoon 10 punten. Applaus. Ja, voor die zelf. Kijk, dan gaan we door naar de volgende ronde. Ja, volgende. De Venlo Quizmaster, dat doen we even opnieuw. We gaan naar de volgende opdracht, de Venlo Quizmaster. Kan ze 10 punten bij verdienen, want ik kies 5 vragen over Venlo. En dan kies voor elke vraag 2 puntjes. Maar als het een helft goed is, kies ze met 1 puntje. Als het niet goed, nou, dan kies ze natuurlijk niks. Hè? Oké. Ze willen dich natuurlijk onderaan doen, want Beppie moet winnen. Nee, grapje. We gaan naar de eerste vraag. Hoe heten de reuzenpoppen die Venlo vertegenwoordigen bij traditionele activiteiten? Dat zijn Fluurs en Guntert. Helemaal goed. We hebben je belkje bij de hand met het monteren voor erin. Zo, kijk, hoppakee. Wat gebeurde er op 9 november 1939 op de Herrungerberg en werd verfilmd door Omroep Venlo in 2009? Ja, toen was het Venlo-incident, zo heet de film. En dat was het begin van de oorlog. Kijk, hij zit bij de varen, dat merk je toch meteen. Wat is de naam van het beeldje van de kwartelmark? Dat is het Schinkenminken. Nou, ook helemaal goed. En wat betekent dat? Kijk, hey. Dan heb ik dit van de vara toch even, hè? Het zal wel vroeger iets van een merk zijn geweest waar ze schink verkochten. Ik geloof het. Dus is het zo? Telefoon niet. Ik weet het zelf ook niet. Oei. Wat is de naam van het jaarlijkse terugkerende dialectfestival in september? Dat is de nacht van het Limburgslied. Benoem alle neugende kerkdorpen die tot Venlo behoren. Blierik, Holblierik, de Bokend, Tegelen, Ja? Maar waarom zessen ze in een goede volgorde? Dat vind ik echt raar. Velden, Huh? Arsen, Ja? de Ruiver, Nee? Belveld. Ja? Niet Stijn, maar... Oh ja, Stel. Ja? Dat wil ik zeggen. Ik wil het Oh, zelf. sorry. Ik zal me de mond houden. Stel, Lom. Ja, helemaal goed. Yes! Non de jus. En we gaan door naar de volgende opdracht. We gaan naar de Professor X. Klinkt heel mysterieus en dat zien we ook om ons heen, dat het heel mysterieus is. Want we zijn bij de volgende opdracht en nog even een paar gezegdes vertellen. En dan mag je gewoon vertellen wat ze betekenen. Mhm. En ik kies voor elk gezegde 2 punten. Oké. Oké, dan gaan we nu beginnen met de eerste gezegde. Ja, ik snap het. Als de krip naar het paard komt, frit het niet. Moeilijk gezegd, hé. Het woord, als een meisje achter een jongen aanloopt, dan werkt het toch niet. Ah, zo. Ja, precies. Ja, als we, Ja. Als we wat op... Ja, precies. Ja. Nee, oké. De tadewa van Biosneven. De tadewa van Biosneven, niet gek. Ja, dit is een Tadewa, maar dat kost ik niet weten. Ik ben in het van Venlo. Nee, dat ruikt ze ook. Dat ruikt ze ook, hè. Ehm, Het brok gezeten. Nee, maar de Tadewa van de gekke buurman.
Ja, de meloot van die Neville, ja, inderdaad. Ze hebben aardig gestuurd. Gestuurd. Stuurt, ja, dat zit mijn mama altijd. Opscheppen. Ja. Ah, zo ja. Ja, stuurt. Opscheppen. Ja, opscheppen. De kent zijn nekse boer niet in de tas schieten. Nou, hij is al gescheten, dat heeft hij vooral bedacht, maar niet bij de boer in de tas. Oh, ik vind het echt de moeilijkste ronde. Dan kan ze een nekse boer niet in de test schieten. Emus der niks heet. Ben ik in een richting of niet? Ja, van een kale cap kan ze niet plukken, maar ik snapte wat ze bedoelt. Dus dat is helemaal goed. Dus je krijgt 6 punten. 3 van de 2. Ja, klopt. Ja. Helemaal goed. Wij gaan naar Wie ben ik? Kent ze dat liedje ook? Wie ben ik? Ta ta ta. Ja, is dat Dat zo. is echt al heel lang geleden, hè? Ja, toen was Wendy van Dijk nog in een kort jurkje. Dat mochten ze nu niet meer doen, maar toen was dat dus nog. Ik ben niet van de week wel een sloopkoe gooien. Ja? Chantal Jans is beter, hè? Bel me. Je bent een persoon, dan mocht je me vragen gewoon stellen over die persoon om erachter te komen wij dat ze best. Maar ik zeg alleen maar ja of nee. Ja. Of misschien. Begin maar. Is het een man? Het is een man. Leven nog? Hij leeft nog. Is het een zanger? Het is geen zanger. Is het een acteur? Het is geen acteur. Is het een Ja, presentator? als ze neervalt, dan is het een acteur. Dit gaat met de balken. Oh, is het een sporter? Ja, dit is een Speelt hij bij VVV? Nee. Speelt hij bij MVV? Nee. Speelt Mark van Bommel? Ja, helemaal goed. En dan hebben we de volgende. Is het een man? Ja, een man. Hij heeft nog geen ballen die ingedaald zijn, maar dit is een mannelijk persoon. Is hij jonger als 15? Ja, Is hij acteur? ja, Speelt hij musicals? ja, Speelt hij Siske Draad? ja. Wie heet hij eigenlijk ook weer? Oet, Borges, Ja, ik weet echt niet meer wie hij heet. maar ik Joes weet- Brouwers. ik weet- Ja, Je weet Lex. Spielberg, ken ik nog. Ja, gewoon ik wist ja. even niet de naam niet. Verdomme nog, ik verappen. Politiek gewoon voor dat nu, want dat geef ik al cadeau en dit is de laatste. Gert Koopmans? Ja, Bino. Geert Wilders. Nee, vragen stellen hè. Raai je dat dit een man? Is het een man? Ja, ja dat is Kim Boetewiert? dat weet ik niet. Oh, had hij een hoeswet moeten doen. Ja, sorry. Eh, Doe ik op school nog nooit. Is het, ja, dan ga ik gewoon een paar namen nemen. Is het, wie heet hij? Oh, Franske Koop en Frans Timmermans. Ja, helemaal goed. Je hebt alle punten weer verdiend. Non de jus, dat verkennen met versloon. Wij gaan door naar de finale. Hallo, ik ben Lex en ik werk als presentator bij de VARA, Kinderen over Kinderen, Rambam en verslaggever bij Giel op Radio 3 FM. Ik vind dialect, spreken, zingen, schrijven heel belangrijk, want dat is voor mij de beste vorm om mij te uiten. Of dat nou in een liedje is of in een tekst. Net zoals Bon Jovi in het Engels zich het beste kan uiten en Jan Smit in het Nederlands, vul ik het meeste bij Venlo's dialect. Dus waarom zullen ze iets anders gewoon bedenken als ze al iets heel natuurlijk kent? We stonden nog immer hier met Lex Uiting. Niet dat je denkt, wat is Beppie afgevallen, maar dit is Lex Uiting. Even inhouden, we zien op camera. Hè? Oh, sorry. Ja, En met een dramatische versie van Beppie gaan we nu naar de puntentelling. 62 puntjes en daarmee zit sectie bovenaan. Nou, wat een verrassing. mam, sorry, dat moest even, dat was niet van mij goed. Dit wordt het dan. Ik gewoon hè? Ja, gang maar high five. En dan gaan we hier afsluiten met de uitzending van Velke Kids, de Limbo Quiz met Lex Uiting. En ik zie nog Geert terug in een volgende aflevering. En ik zeg, adieu wa. Hoi. Die. Leep het slijmiger langs de bakkes en niet door mij, maar door de uitzending. Like dan onze Facebook en abonneer ons op YouTube.